de Benelux top 15. Het geeft niet waar u bent, waar u naartoe gaat of met wie luistert u mee. Naar de Benelux top 15. Het is iedere zondag beter dan 3. Benelux hit, hooray, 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 Benelux hit, hooray. Benelux hit, hooray. Bow, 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 bow. Bow. 1, 2, 3, 4, bow. Benelux hit, hooray. De medewerkers van Radio Benelux stellen zich aan u voor. Ben van Es, Lady Anne, Jan de Groot, Felix Haas, Ben van der Laan, Henk de Gooier, Ina de Haas, Johan van der A, Leo de Leeuw, Ronnie Brandsteder, Jeannette van Tricht, René van der Meer en Richard Rijk. dit was Radio Benelux. Tot horens.